Lieve vrienden, deze audio gaat over het aannemen van jouw energie. En het aannemen van jouw energie betekent dat je leert om te gaan met jou. Het aannemen van jouw energie, van de vibes door jou heen, betekent ook dat jij jezelf serieus genoeg neemt, omdat je het jezelf waard vindt. Het aannemen van de energie, van jouw energie, is dus ook de energie. De energie van het hele bestaan, van het al, waarmee je automatisch als het ware samenwerkt. Het verhoudt zich namelijk allemaal met elkaar als een één principe. Deze audio gaat niet over mentaal willen begrijpen. Wat wel als eerste gebeurt, omdat het bijvoorbeeld nieuwe informatie is. Dus dat kan wel, maar nodig jezelf en daag jezelf uit om dit in je lichaam te willen ervaren. Door te rusten en door te ontspannen met jou. Dus alle audio's kun je ook het beste luisteren als je met jou je bevindt op een rustig moment met jou. In de aandacht van precies nu. En natuurlijk niet dat je je laat afleiden door eindeloze andere dingen. Dat is niet handig, omdat je dan niet toekomt aan jou, maar dat is dan ook wat je tegen jou zegt. Want hoe kun je jouw energie aannemen als je druk bezig bent met andere dingen? Dat kan niet. En dat kun je gewoon weten van binnen in jou. Dus de concentratie van jou en het leren herkennen en erkennen van jouw energie vraagt ruimte, vraagt tijd. Terwijl je werkt, terwijl je geld moet verdienen, terwijl je de verplichtingen hebt hier op aarde. Want zo zitten die structuren nog in elkaar. Het gaat er dus ook om dat vaak wil je groei versnellen. Dat je eerst je eigen energie herkent door met jou in je rusttoestand te bevinden. En soms zijn daar uren, dagen, weken voor nodig, maar het kan ook heel snel gaan. In fracties van seconden. Dit heeft te maken met het werk wat nog te doen is en wat nog te verrichten valt. Binnen in jou, afhankelijk van je mate van bewustzijn over jou. Jouw energie kunnen ontmoeten en aannemen verhoudt zich met dus hoe serieus jij jezelf neemt en niet verbaasd zijn als het dus een rommeltje in je leven is, omdat je niet goed kijkt en oplet naar jou of dus niet oplet op jou. Je past niet op jou. Dus we hebben bijvoorbeeld een kinderoppas. Hè? Dat is dan bijvoorbeeld een extern persoon die komt oppassen op de kinderen. Maar wie let er op jou? Pas jij op jou? Oftewel, je bent je eigen oppas. Ik wou zeggen kinderoppas. Het is maar wat jij wilt zien of wilt horen. Je moet in ieder geval oppassen. Dus oppassen is zeker van belang, net zoals dat een kinderoppas kan worden geregeld, omdat de ouders naar een feestje gaan bijvoorbeeld. Dan moet je ook oppassen, want ja, je houdt de verantwoordelijkheid over het kind die je dan hebt. Daar heb je voor gekozen en zo niet, dan toch op andere lagen. Zo is ook het oppassen op jou net zo van belang. Jij bent jouw eigen kinderoppas naar jou. Nou, dat wordt vaak al overgeslagen. Het oppassen op onszelf in de ontmoeting met jou. Ja, want ik kan geen energie voelen of ervaren, of hoe doe ik dat dan? Dat kun je ook niet invoelen of voelen. Je ervaart en weet ineens. Het is vanuit je lijf. Dus dat vraagt aandacht en concentratie en de rust, omdat jij tot jouw echte antwoorden wilt komen. Er zijn heel veel mensen waarbij de emoties de boventoon kunnen voeren, in de ratrace van de wereld helemaal, en alles wat heurt of moet. Emoties zijn normaal voor de mensheid op heel de aarde. Voor iedereen op aarde.
Het gaat er alleen om, neem je je emoties in en aan? En hoe snel kan jij ermee werken met die emoties? En soms kunnen ze heel hardnekkig zijn. Dit vraagt zelfonderzoek, de levensonderzoeker willen zijn en willen blijven afdalen binnenin jouzelf. Omdat alles nu totaal transparant is, beukt alles tegen jou aan. Dat is de tijd, de hele periode waarin we leven. En die duurt nog jaren. Dus met alles wat de mensheid gaat ervaren, waar alles tegenaan beukt, met verwarring en alle toeters en bellen, gaat het erom, blijf jij de verantwoordelijkheid nemen met jou. Deze audio is dan ook zo oneindig waard, dat het de moeite waard is ook om door te geven aan anderen die je kent. Energie aannemen met jou begint in eerste instantie met: hoe vind jij jou? Hoe vind jij jou? Hoe vind jij jou als individu hier op aarde? En niet alleen maar leuk en zoetsappig en al die dingen, maar echt. Want door iedereen huist rommel en gedoe. Dat waar het schuurt, daar gaat het ook over. Want wil je dat niet opzoeken, dan blijven de mensen slapen. Dat is niet de gemakkelijke weg waar ik het over heb. De moeiteloze weg om door deze tijd heen te kunnen gaan, is jezelf echt te ontmoeten met alle toeters en bellen erbij. Of dat je de vraag durft te stellen: wat zie ik niet, maar jij wel? Wat zie ik niet, maar het bestaan wel? En dan komen de echte gesprekken. Waar de groei en de mogelijkheden en de potenties eigenlijk nog verstopt zitten, terwijl ze helemaal niet verstopt zijn. Maar die je zou moeten willen weten. Want wie ben ik dan en wat doet er dan voor mij toe? En hoezo gaat het dan nog steeds rommelig, terwijl ik wel goed mijn best doe? Nou, dat is aannemen van jouw energie in eerste instantie dat je inderdaad niet alles weet. En dat hoeft ook niet. En jezelf de ruimte geven van de mogelijkheden en de potentie voor antwoorden, levensechte antwoorden voor jou als individu, die je misschien niet leuk vindt om te horen, maar wel extreem waardevol is of kan zijn. Want wie nu niet dealt met de echte antwoorden binnenin zichzelf, in samenwerking met het bestaan, met dit punt, is het bestaan breed, volledig. En in deze energiestructuur kun je al je levensantwoorden vragen als je energie nog niet snapt. Maar ook jij bent een energiestructuur, in feite. En dat is normaal. Dat regeert en heerst. Dus niet jij die vindt dat je goed bezig bent. Vindt het bestaan dat ook? Heb je daar wel eens het gesprek mee gevoerd? Maar dan ook echt. En hoe doe je dat dan? Voordat we naar al deze eindeloze oplossingen gaan en inzichten, is dit ook al het feit om eerst aan te nemen. Wil je dit gegeven niet aannemen omdat je denkt dat jij het beter weet, dan heeft het helemaal geen zin om voor de oplossing te gaan. Erkenning is punt 1. Dus erken je nou echt dat je energie bent. Dat wijsheid regeert, maar niet je hoofddenken. Als je dat niet doet, blok jij je voor de tijd die komen gaat. Dus kijk uit hoe jij hiermee omgaat. En dit wil je horen, want anders kwam je never nooit op dit punt uit. Natuurlijk niet. Dus vanuit de totale horizon van wijsheid en informatie en kennis, wat zou jij willen weten voor jou? Wanneer ga je nou eens echt stilstaan bij jou?
Niet tot nu toe, wat je ook al heel goed kunt doen, want het gaat nooit over het oordeel of goed of fout. Maar het gaat over de vraag, en nu? Vraagteken. Blijf je ook openstaan voor vervolginformatie van jou? En de meeste mensen tot nu toe op aarde doen dat niet. Ik weet nu toch wel voldoende. Ik heb toch al zoveel gehoord. Ik weet toch wel zoveel. Oh ja? Hoe ben je opgeknapt? Is het bestaan het ook met je eens? Of doe je dat losgekoppeld van het kosmisch totaal, terwijl jij onderdeel uitmaakt als sterrenstof van het totaal? Dat is niet handig. Dus durf je de uitdaging te zijn? Durf je de uitdaging uit te gaan waar je voor hebt gekozen nota bene al voor jouw geboorte? Door hier nu te zijn, precies nu hier op aarde. Je hoeft niets te begrijpen van deze audio. Je hoeft nog ineens iets te doen. Alleen het aannemen van deze energie kan al verder doen verschuiven, omdat je je bezighoudt met deze specifieke, echte, oprechte, eerlijke vragen binnenin jou. Niet klakkeloos maar je leventje leven, waar mensen denken dat dat leven is, terwijl het voor de minimaal de helft van de tijd uit lijden met lange ei bestaat. Die eeuwige pieken en dalen, die in feite niet bestaan. Nee, ik heb het over de stevige baseline echtheid en oprechtheid van jou, wat zo stabiel is, dat je staat als een huis in samenwerking met jou, met jouw energie, met de energie ook dus automatisch van het bestaan. Daar hebben mensen mee leren om te gaan, wil je je goed voelen en door de tijd heen kunnen. Want anders zou je niet op dit punt zijn van groeien en bloeien met jou. Dat zou heel gek zijn. Dus stagneer jij jou en heb je daar vragen over? Dat zou heel eerlijk zijn. Vervolgvragen, verdere vragen. Blijf je openstaan voor nieuwe inzichten die je echt nog niet weet? Of vind je het nu wel prima en is het een beetje in de hangmat, mañana, mañana? Dikke prima zo. Waardoor je toch weer insukkelt, in slaap valt en niet de beweging van het leven blijft voortzetten. Want je denkt dan niet dat dat stopt. Levensenergie is oneindig. Maar dan moet jij ook de oneindigheid laten zien van de doorstroming, de verdere stroming van jou. Ja, het is aan de bak. Ja, hier moet je tijd voor reserveren. Ja, dit kost tijd. Ja, dit vraagt geduld. Ja, het vraagt veerkracht en die kun je aansterken. Daar kun je vragen over stellen. Ja, dit vraagt vertrouwen en inzet en effort van jou. En dan beloof ik je, de meest vriendelijke, oprechte, echte, de meest mooie en gemakkelijke reis die je kunt ervaren op deze aarde. Zelfs alleen al door het toelaten van deze audio. Dus je bevindt je ook al in de oplossing. Tegelijkertijd. Nou, zomaar met heel veel enthousiasme en levendigheid vanuit de eenheidsstructuren gedeeld met jou. Altijd behulpzaam in de ontmoeting met jou. Graag en met liefde en plezier. En het is aan jou. Hoe jij opstaat met jou. Dus laat jezelf zien. Ik ben er altijd. Allerliefst voor jou. You are. We do. It's. Aya.